Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 17 augustus. De man die ervan wordt verdacht het Belgische jongetje Dien te hebben vermoord, heeft een bekentenis afgelegd. Dat schrijft de Vlaamse krant Het Laatste Nieuws. Het jongetje werd 2 jaar geleden na een zoektocht dood aangetroffen op Neeltje Jans. De verdachte heeft nu bekend dat hij de kleuter heeft doodgeslagen. Lang hield hij vol dat er een ongeluk was gebeurd. De verdachte was samen met zijn Zeeuwse vriendin bevriend met de moeder van Dien. Ze paste regelmatig op het kind. Ter ere van het 425-jarig bestaan van Stavenissen stonden er vandaag 100 deelnemers in hun meest originele outfit klaar om mee te doen aan het tobbedansen. In een houten tobbe van een 5,5 meter hoge schans naar beneden om zo snel mogelijk de bel te rinkelen. Meiden, jullie zijn er klaar voor? Ja, natuurlijk. Wij zijn er zeker klaar voor. We knallen straks naar beneden en we gaan naar de haaien. Op naar de haaien met dat ding. Ja, precies. Op dood of de gladiolen. Maar voordat de teams met hun tobbe aan de start mogen verschijnen, moet de tobbe wel aan een aantal eisen voldoen. De tobbe mag maximaal 80 kilo wegen. De tobbe mag niet breder dan 1,5 meter zijn. De tobbe moet zelfstandig kunnen drijven. Er mogen geen scherpe delen aan zitten waar als je te water komt waar je op kan vallen. En dat zijn dingen waar de jury dus op gelet heeft. En dan is het tijd om te water te gaan. Meiden, nu komen je net dat water uit. Hoe voelde dat? Ja, toen ik helemaal beneden was, toen kreeg ik weer praatjes. Omdat het bovenaan een beetje stropte, hebben we er uiteindelijk ongeveer 42 seconden over gedaan. Maar toen we eenmaal gingen glijden, was ik zo bij de bel. En hoe voelt dat dan? Fantastisch. De snelste waren ze niet, maar gelukkig konden er ook prijzen worden gewonnen voor originaliteit. In Terneuzen was vandaag geen Zeeuwse klederdracht te zien, maar Oekraïense. De zang- en dansgroep Perlinka is op bezoek in Nederland en België om hun cultuur te laten zien en horen. Сьогодні ми вам покажемо старовинні пісні, танці, ігри нашого регіону, пісні, яким понад 200 років, танці, які теж понад 200 років. Це традиція нашого регіону. Organisator van het concert is Stichting Zeeuwse Klederdracht, die zich al jaren internationaal inzet voor het behoud van folklore. En dat vindt deze Oekraïense groep net zo belangrijk. Важливо показувати традиції, їх відновлювати, тому що це наше коріння, це яке передається з покоління в покоління. І якщо є традиції, ми існуємо як нація. De groep ontmoette ook nog Oekraïense vluchtelingen in Terneuzen. Morgen volgt nog een laatste optreden in Vlaardingen. Huisartsen van buiten Zeeland die in de zomer vanwege de drukte bijspringen in onze provincie. Vakantiedokters zijn niet meer weg te denken. En voor sommigen wordt werken in Zeeland tijdens de zomermaanden zelfs vaste prik. Zoals voor huisarts Hester uit Arnhem. Ik vind het heel erg leuk om ook eens weer met een ander team te werken in een andere omgeving. En na mijn werk kan ik hier lekker op de fiets tegen de wind in trappen. En dat bevalt ook heel goed. Ik werk overdag heel hard en daarna dan spring ik lekker in de zee. Het is de tweede keer dat Hester als huisarts tijdens de zomer in Zeeland komt werken. Ze verblijft bij een gastgezin in Middelburg. Voor haar is het werk hier net even anders dan ze gewend is in Arnhem. Maar dat maakt het juist leuk. Ik vind het super interessant om te zien wat de invloed is van de regio waar mensen wonen, ook op de klachtenpresentatie. Overdag zie ik vooral veel reguliere klachten, zoals dat ik die ook in Arnhem zie. Nou, je bloeddruk is gelukkig hartstikke goed, dus dat is mooi. In de avond en nachten zien we toch over het algemeen meer toeristen. Met vishaakverwondingen, verwondingen door oesters. Dus dat is zo'n greep van de klachten die ik hier zie. Zeeuwse huisartsenpraktijken blijven op zoek naar artsen die in de zomer in Zeeland willen werken. Hester denkt daarom al na over volgend jaar. Ik hoop dat ik hier volgende zomer ook kan werken. Maar dan moeilijk in Arnhem verkopen om de hele zomer weg te zijn als er daar ook tekorten zijn. Maar ik ga mijn best doen. De eerste Zeeuwse derby in de 3e divisie van het amateurvoetbal is gewonnen door voetbalclub Hoek. De Zeeuws-Vlamingen wonnen op eigen veld met 2-0 van het gepromoveerde Goes.
Al na 4 minuten werd de score geopend. Hier is het Steve Schalkwijk, de topscorer van het vorige seizoen. Die doet waar hij zo goed in is, doelpunten maken en dat tegen zijn oude club. Een droomstart dus voor Hoek en trainer Gerard de Nooijer. Moment voor Goes dan, vlak voor de rust. Beverlandse club denkt hier op gelijke hoogte te komen, maar het is Rohan Traas die de bal net voorbij de verkeerde kant van de tweede paal schuift. Geen doelpunt dus voor de jongeling, die in de tweede helft nog een uitstekende kans krijgt om opnieuw de 1-1 te maken. Hier is het Traas die de bal voor zijn voeten krijgt, maar kijk daar, Gertjan Martens, de routinier uit België, voorkomt de gelijkmaker. Heel belangrijke redding van de centrumverdediger van Hoek, ziet ook trainer Dennis de Nooijer van Goes. Zit hier in de blessuretijd. Dan lijkt Hoek af te stevenen op de eerste zege van dit nieuwe seizoen. Zeker als de ingevallen Javairo Pengel hier goed doorzet, dan is het een koud kunstje voor Miroslav Peric. De spits, overgekomen van Tenneuze Boys, beloont zijn invalbeurt met een doelpunt. Dat is dan wel de beslissing in deze derby. Dat wordt gevierd met de fans, want Hoek wint met 2-0 van Goes. Het vochtige weer van gisteren en de opklaringen zorgden rond zonsopkomst voor enkele mistbanken en wat grondmist, maar op zee was het direct helder met een paar wolkenvelden. En ook landinwaarts werd het een mooie dag met veel zon en een beetje bewolking, maar voor de zeilers was er vanmiddag maar een zwakke veranderlijke wind. Toch neemt de bewolking vanavond van het zuiden uit wat toe en vannacht zou er landinwaarts ook een drupregen kunnen vallen. Minimumtemperatuur 15 à 16 graden. Morgen begint vooral met wat middelbare en hoge bewolking en een beetje zon. Later neemt de zon het over en het eindigt overwegend zonnig. De temperaturen zijn morgenmiddag 22 à 23 graden en er komt windkracht 2 tot 3 en op het grotere water af en toe windkracht 4 te staan uit het noordwesten. Maandag is het de hele dag behoorlijk zonnig met een zwakke tot matige zuidenwind. Dinsdag neemt de bewolking toe en is er kans op enkele buien, maar de woensdag lijkt met een westenwind dan weer een droge dag te worden. En dit was Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.